Ik verzamel Boerenbond. Daar ben ik een jaar of 5, 6 terug mee begonnen. Nou, mijn hobby dat zie je, hè? Dat is oude fietsen. Hè? Dat vind ik geweldig. No? Hoe ouder het rotzo is, hoe mooier ik het vind. En het werd steeds meer en meer. En nou ja, de hele keuken is nou eigenlijk vol. Ja, dan ben ik helemaal ik. De woonkamer ook, ja, daar heb ik ook genoeg staan. En de hobby is nog niet klaar, want ik wil nog veel en veel meer hebben. Dat is een oude invalidekar uit de 50er jaren moet rekenen. Vroeger de mensen die niet lopen konden en de handen wouden en wel, die zaten hierin en dan, dan op een del, hè, dan konden ze de dik uit. Ik heb bijvoorbeeld, die hebben we maken laten, ook een hele serie glazen ervan. Deze ben geschilderd door een vriendin van ons uit Almelo. En dit is de originele. Dat kan je dan ook wel zien, qua kleurverschil. Maar het is iets wat een ander weer niet heeft. En daarom vind ik het wel leuk dat als je wat drinken, dat je ook een Boerenbond glas hebt. En dan die andere, nou ik weet niet, die voor in de vensterbank staat, die komt uit België weg, die heb ik daar weggehaald. Die is van 1922 die. Houten velgen, houten spatborden. Nou, zo hebben we dat maar wat. Maar waar zit er nou een fiets in een vensterbank? Ja, nou ja, dat moet bij ons weten. Wij houden wel van aparte dingen. Dus ik bedoel, maar dan krijg je ook een fiets in de vensterbank. Nou, dat is mooi, no? Dat vinden wij geweldig. En zo verzamel ik rustig door. Van potten en pannen en het dagelijks gebruik. Elk kostje wat je hier beloeken haast, er staat er meer in. Ja. Staat allemaal vol met Boerenbond. Ja. Van de woonkamer tot aan de keuken. Behalve op een wc in de slaapkamers, daar staat het niet. Nee? Dat wil mijn man beslist niet hebben. Nee. Dus het telt je op van de hobby's? Ja. Ja, de ene Boerenbond en de andere oude fietsen. Nou, dan weet je het wel. We houden wel van wat apart spul. Je bent ook met een pad? Ja, wij zijn ook. Oh ja, dat zeggen ze wel. Ja. Dus laten we dat ook zomaar wat houden. Nou, goeie. Hoi, We hebben hier met wanden. we zijn een blomkool snijden. Blomkool snijden. Ja. Ja. Doe je werk? Ja, weet ik niet. We gaan nu deze oostboom erbij en dan is het wat te doen. We doen eerst zonder en dan, dan mag je met bakjes rennen en doen. Zo, dan luister je hierop en ze verdwijnen wel in de wijn, hè? Ja, Leuk werk. ik vind het leuk werk, ja. Dit is dan zo leuk hoor. Ja, nou, je bent mooi boten. En je doet het met de hand en een mooi boer. Ja. Doe je nog blomkool eten of net? Nou, dat had ik van de week al een keer houden, dus jammer net. Nee. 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 Had je de hele dag snijden, maar je net de hele dag eten, hè? Nee hè? Nee. Hoe lang verbouw je op blomkool dan? Van 28, dus dat is gewoon hier. Gewoon heel zet. En deze van de Albert Heijn, deze blomkool. Hollandkrab zie je het in Oostenrijkjerk, maar dat spullen daar ook aan. Maar die blomkool die gaan wel naar hetzelfde bedrijf. De bakker Barendrecht nog. Nou, wie bij die grote supermarkt komt, dus komt dat er een lijn. Als er een kaartje van u in zit, dan weet je met z'n buurt wijken. Ja. Met elk kistje met een kaartje in, want dat geeft om de traceerbaarheid. Ze willen weten wat ze wijken, wat er een verkeerd spul in zit, residu en zo wat hen. Dus dat we goed in de gaten houden, maar ja, verder niks in klachten, het is een mooi wat. Ziet er ook mooi uit, dit hier. Kun je wel zien, hè? Kwaliteit, hè? Oh, maar dan zit je erin, hè? De trekker niet. Ja, die riet er, die kan er... Ja, die geen chauffeur achter, hè? Nee, die kan er daar wel besturen, hij heeft een bakje daarop. Ja. Er zit een stopknop op, dat mag ik even zeggen vanwege de... Hoe heet die man die daar in de gaten houdt? Het is wel naar de ijzen, dus je drukt op een knop en hij staat stil, dat is alles uit. Maar zie je met een apart man betrekken de sturen. En dat wordt wat van mij, maar daar heb ik geen zin in.
Dat is het domste werk wat er is. Trekker hier. Nou, dit al heel starig, hè. En aan het krassen ben is wat oor, maar hij riet 200 meter in de uur. Nou, hij daar een uur op zet en hij moet bezongen. Wat een weverhuisje, hè? Ja, het gaat er al. Ja. En wat harder, wat beter, wat meer te doen, hè.